Er zitten dus geen postverzamelaar. Maar ik hou er nogal van om met mensen dingen te doen, mensen te ontmoeten. Ook in mijn vrije tijd. Ja, ik hou daarvan, doe dat graag. Een imago van een organisatie, dat wordt gemaakt door de medewerkers in die organisatie. Uiteraard zijn wij daar om die pensioenen goed te berekenen, juist toe te kennen, goed te betalen, ervoor zorgen dat er geen onderbrekingen zijn in de betaling. Maar ik denk dat we daarnaast een zeer belangrijke opdracht hebben van informeren, van communiceren, van praten met gepensioneerden. Onpartijdig zijn moet bestaan in de mate dat je openbare dienst verleent. Dit moet voor iedereen op dezelfde manier objectief gebeuren. Het werk herstelt sedert een goede 10 jaar. Marié, j'ai 2 enfants. Ik heb een aantal hobby's zijnde. Ce qui est très important pour moi dans la vie, être heureux. Les missions, c'est informer, attribuer la pension et la payer. Qu'on aime ou qu'on n'aime pas l'informatique, c'est un gain de temps. Avec le papy-boom, il y a de plus en plus de demandes de pension et forcément donc, beaucoup plus de dossiers à traiter. Donc le temps qu'on gagne d'un côté, il est bien utile. Ik denk dat de informatisering een zeer goed feit is. Ten eerste waarborgt ze de transparantie en de objectiviteit die er sowieso moet zijn. Dankzij de informatica, anders is het volgens mij onmogelijk om zoiets te doen. Dus het woord kwaliteit komt ook voor in het bestuursplan, in het managementplan. Kwaliteit is niet iets dat wij zwart-wit moeten zien. Daar wordt aan gewerkt en daar wordt enorm veel inspanning geleverd eigenlijk op alle domeinen om de kwaliteit steeds te verhogen. Je ne sais pas rester tranquille à la maison, assis, regarder la télé, ça m'intéresse plus. Les trajets, le boulot, la famille, il ne reste pas beaucoup de temps pour les hobbies. Dans la communication, l'informatique ne remplacera pas l'humain. Le contact humain, c'est la meilleure façon de faire passer l'information. Le call center est vraiment un très bon moyen pour que la personne arrive dans une équipe qui va savoir, si pas répondre tout de suite à sa question, au moins guider la personne. Les communications qui arrivaient chez nous avant sont filtrées de manière remarquable. On a vraiment que les cas plus difficiles, plus délicats, où il faut donner des réponses beaucoup plus précises. Ma tâche principale, c'est d'accueillir les gens, de les orienter vers différents services, mais en plus, le fait que je suis d'origine marocaine, et ça me fait vraiment plaisir d'aider les gens qui ne comprennent pas le français, qui ne savent pas lire ni écrire, de les aider dans les documents. J'ai eu la chance de pouvoir commencer ici, dans le domaine que j'avais étudié, donc l'accueil. Là, je fais vraiment quelque chose d'utile. Moi, personnellement, chaque jour n'est pas le même et c'est ça qui est chouette dans mon boulot, quoi. De nieuwe generatie gepensioneerden die eraan komt, de mensen die nu 50, 55 zijn, zullen op een andere manier willen aangesproken worden. Ook onze manier van communiceren met hen te veranderen. Mensen vragen veel meer uitleg van hoe komt dat en waarom wordt dit niet meegeteld en waarom heeft men daar dat loon geplafonneerd en zo verder. Een gepensioneerde moet niet naar ons toe komen om informatie te krijgen. Wij moeten vanuit de organisatie naar de gepensioneerden toe. Dus het Proximity-project is een omvangrijk project in het kader van het informeren van de burger, waarbij het mogelijk is dat RVP zijn agenten stuurt naar onze gepensioneerden. In eerste instantie gebeurt dat eerder op plaatsen als gemeentehuizen en dergelijke meer. Dit laat eigenlijk toe dat de agent, onze agent van de RVP, al zijn applicaties die hij in de Zuidertoren of in het regionaal kantoor heeft, dat je die mee kan brengen bij de gepensioneerde en daar over alle informatie beschikt eigenlijk betreffende onze klant en dan correct de juiste uitleg kan geven. Ik ga graag gaan fietsen, zeker als het mooi weer is. Cours de dessin depuis pas mal d'années. Je travaille à l'ONP depuis 11 ans. L'ONP reste la référence puisque nous appliquons la législation ad hoc. Derrière chaque dossier, il y a un pensionné. Il faut traiter tout individu de la même façon et c'est d'ailleurs une des valeurs de l'administration, que chacun soit sur un pied d'égalité. We hebben toch 1,8 miljoen klanten die wij toch iedere dag moeten verzorgen. Ongetwijfeld. De RVP is zeker integer. De RVP staat voor een zekere kwaliteit. Nu, in het logo uitzicht dat ook, want we hebben die P met dat punt. Voor te zeggen, kijk, we zijn correct. 100% zeker. Je trouve que le nouveau logo est plus jeune, plus dynamique dans ses formes, un petit peu dans ses couleurs aussi, qui a un petit peu changé. Un cœur dans le haut du P et la précision dans le point. Voornamelijk culturele activiteiten,
In globaal genomen alles wat met cultuur te maken heeft in de brede zin. In de vorm vindt men natuurlijk de P van pensioenen terug. Maar in het bovenste deel van die pensioenen is een hart ingebouwd. Wat betekent dat we vertrouwenwekkende maatregelen willen nemen ten aanzien van het publiek. Het punt dat achter de P staat. En dat staat voor nauwgezetheid, nauwkeurigheid en correcte informatie. In mijn vrije tijd vooral bezig met kitesurfen. Ik woon aan de kust. Ik ben bij de Rijksdienst voor Pensioenen komen werken omdat ik hier de kans kreeg om zelf mijn eigen dienst uit te bouwen. Dus de dienst waar ik nu werk, die bestond niet. En ik kreeg daarvoor een hele grote vrijheid. In de nieuwe mensen die wij aanwerven, gaan wij ook steeds meer gaan mikken op mensen die communicatief zeer vaardig zijn. Het is dus heel belangrijk dat ze dat aspect communicatie echt onder de knie hebben. Dans plein de services ici, ils ont engagé des jeunes, chaque fois un francophone, un néerlandophone. Ça fonctionne vraiment bien et c'est assez gai. C'est la première fois en tout cas que je vois fonctionner le travail en équipe aussi bien qu'ici. J'ai des collègues de 25 ans, des collègues de 50 ans. C'est une belle famille, je dirais, mais par service, par étage. Tout le monde ne se connaît pas. On est tellement un grand nombre ici à l'ONP. C'est une belle famille, on s'entend bien. Mes collègues, je ne les changerai pour rien au monde. On est vraiment un maillon important dans la sécurité sociale belge. On a de la chance d'être utile et on doit en prendre conscience. Enfin, pour moi, c'est une richesse de travailler ici, c'est comme ça. L'Office national des pensions, c'est ça. C'est vraiment se mettre au service du futur pensionné qui aimerait bien avoir sa pension en temps et en heure, je vais dire. Werken in een openbare dienst is voor mij een heel bewuste keuze geweest. Een functie in een non-profit, openbare sector, non-profit organisatie. Ik werk hier heel graag. Als ik er niet zo van overtuigd ben dat ik iets goed doe voor de maatschappij, voor de mensen, dan denk ik dat ik die functie ook niet goed zou kunnen doen. Die 2 miljoen tevreden klanten, die moeten wij alle dagen verdienen.